Everybody, welcome to this short presentation on something that I think will totally change your life. Iedereen welkom tot een uitnodiging waarvan ik verwacht dat het je leven voor altijd gaat veranderen. I was a little excited there. And what I want to share with you, wat ik met je wil delen, is of course we all know that we're living in interesting times. We weten allemaal dat we leven in zeer interessante tijden. And you know what I'm talking about. Je weet allemaal waar ik over aan het praten ben. And we're talking about the COVID-19, lockdown, quarantine, vaccinations, all that kind of stuff that is coming. We praten natuurlijk over de lockdown, de vaccinaties en al het andere dat nu aan het komen is. So in just a short year, our life has been changed incredibly. In een zeer kort jaar is ons leven volledig veranderd. Hi everybody, nice to see you guys and thank you for watching. Iedereen welkom, leuk dat je erbij bent. And I'm going to ask you of course to share this video as well, because I think I have some important information that you want to share with your friends. Ik ga je ook vragen om deze video te delen, omdat ik denk dat ik hele belangrijke informatie heb die ook voor je vrienden interessant zullen zijn. So here's the one thing that we need to realize. We moeten ons één ding realiseren. And that one thing is that everything in life has to do with frequencies. Alles in het leven heeft te maken met frequenties. Now, we're not really aware of what frequencies mean. Buonasera, Natalina. And so we weten niet echt wat frequenties betekenen. But I'm going to make it real easy for you to understand the principles of frequency. Ik ga het heel makkelijk maken voor jou om de frequenties van te begrijpen. Ciao, Bella. And so what we need to consider is that our emotions have certain frequencies. Onze emoties hebben frequenties. For example, fear is a low frequency emotion. Angst is een hele lage frequentie. Anger is a low frequency but higher than fear. Boosheid is een lage frequentie maar hoger dan bijvoorbeeld angst. Schaamte has the lowest frequency. Schaamte heeft de laagste frequentie. Guilt feeling guilty, feeling bad, wanneer je denkt dat je slecht bent of schuldig voelt, that is a little higher than shame, but lower than fear. Dus je slecht voelen dat je een slecht mens bent, is dus een lagere frequentie dan angst, maar hoger dus dan schaamte. So everything is frequency. Also, happiness is a frequency, love is a frequency, gratitude is a frequency, appreciation is a frequency. Maar we kijken ook naar andere gevoelens zoals liefde, dankbaarheid, waardering. Dat zijn allemaal hogere frequencies. So if I would ask you, als ik je zou vragen, what you think is better in general or to be in a low frequency? Wat denk je dat beter is om in een hoge frequentie te zijn of in een lage frequentie? Now our health, vitality also consists of frequencies. Onze gezondheid en vitaliteit bestaat ook uit frequenties. So people who live the longest, mensen die het langst leven, have a higher frequency than people who live shorter. Mensen die langer leven, die hebben een hogere frequentie dan mensen die korter leven. So everything relates back to frequencies. Alles komt terug op frequenties. And there's a secret no one is talking about. Er is een geheim waar niemand over spreekt. We're living now in a time where the frequencies are low. We zijn in het leven in een tijd waar de frequenties heel erg laag zijn. People are afraid. A big group of people are scared. Een hele grote groep mensen is angstig. And most of the people who are scared for the wrong reasons. De meeste mensen die in angst leven nu, leven in angst voor de verkeerde redenen. Because of, let's put it this way, because of wrong information. Dat komt door verkeerde informatie. Yes, we have a virus. Ja, er is een virus. And the virus, for some people, is dangerous. Voor sommige mensen is de virus gevaarlijk.
But for over 90% of the people, the virus is not a problem. Voor 90% van de mensen is virus dus geen enkel probleem. But still we are being bombarded with negative frequencies. We worden gebombardeerd met negatieve frequenties. And because of that, we get into fear. Daardoor raken we dus in angst. Hey, Lucia, kom erbij. Mito basta bon, dank je. So, to continue on that story, right now the Earth is in the lowest frequencies it has been for, I don't know, decades maybe. I wouldn't know another time that the frequencies have been this low. Ik zou niet weten een andere tijd dat de frequenties zo laag waren op deze aarde. What nobody is talking about is the effect on our children. Niemand praat over de effect op onze kinderen. They're growing up in families, they grow up in an environment where of low frequencies. The same as in a war zone. Kinderen groeien op in lage frequentie, hetzelfde als in een oorlogszone. So a lot of children will be traumatized, not by trauma they experiences, but by the collective fear that is existing right now. Heel veel kinderen worden getraumatiseerd, niet door de, zeg maar, echte trauma, maar de collectieve angst waarin we nu leven. So it is time that we're going to do something about that. Het is tijd dat we daar iets aan gaan doen. And we can do something by ourselves. We kunnen iets doen helemaal alleen. But that's less powerful than when we unite in a group. Dat is minder krachtig dan wanneer we in een groep samenkomen. So that's why I decided with my wife Joy to start a challenge next year for 30 days and that can be expanded for 1 year. Ik heb besloten om samen met mijn vrouw Joy een challenge te beginnen volgend jaar. Dat begint met 30 dagen in januari en dus door kan lopen voor een vol jaar. Now, what do you think will happen if we have 1,000 people all focus on positive? Wat denk je dat er kan gebeuren wanneer we een groep van mensen hebben, bijvoorbeeld 1000 mensen, die helemaal gefocust zijn op het positieve? Now, when I say the word love, it sounds like fluffy, isn't it? Wanneer ik het woordje liefde zeg, klinkt het heel erg zweverig. But we're not talking about love. We're talking about love frequency. We praten niet over liefde, we praten over de frequentie van liefde. And the frequency of love has different frequencies. De frequentie van liefde heeft verschillende frequenties. We have gratitude. We hebben dankbaarheid. We have appreciation, waardering. We have optimism. We hebben optimisme. We have positivity. We have positiviteit. And it goes on and on and on. Respecting each other, authenticity, supporting each other, sharing. Dus het delen met elkaar, maar ook het ondersteunen van elkaar. Dat allemaal heeft met liefde te maken. Hey Viviana, good to see you. I will answer soon, don't worry. En dus, long story short, lang verhaal kort. If we can create a group of power, als we een groep kunnen creëren van kracht. And some people ask me, sommige mensen zullen me vragen, why don't you do it for free? Waarom doe je het niet gratis? Well, there's several reasons why I'm not doing it for free. Er zijn verschillende redenen waarom ik het niet gratis ga doen. If I have to do a 30-day challenge, I have to focus for 30 days on that challenge. And I cannot do much other things. Als ik dus een 30 dagen challenge doe, moet ik me focussen daarop en ik kan niks anders doen. We did another challenge this year for my birthday, a 21-day challenge. We hebben een andere challenge gedaan dit jaar voor mijn verjaardag en dat was dus 21 dagen. I was only working on the challenge for 21 days. Nothing else matters. Ik kon niets anders doen dan werken die challenge voor 21 dagen. The second reason why we will ask a low fee, de tweede reden waarom we een laag bedrag vragen, is commitment. Is in feite, if people pay something, they commit. If people get it for free, there's no commitment, there's no value, and so on and so on. So, I don't do it for free. And if you don't like it, I am fine with that. I don't care. Dus, als je het niet prettig vindt, vind ik het ook niet erg. Want
then you will not participate. That's your choice. And I'm going to give you value. Ik ga je waarde geven. You can ask anyone who did our 21-day challenge, and they will tell you we gave more than was expected for the money. En voor dit 21-daagse challenge kun je iedereen vragen en ze zullen je vertellen, we hebben veel meer gegeven dan wat we aan geld hebben gevraagd, wat slechts €67 was. And it was only €67. Now, you can participate for a full year. Je kan voor een heel jaar participeren voor, I calculate it for you. This is for 46 cents per day. Voor 46 centen per dag. Just think about it. That is less than a cup of coffee. Dat is minder dan een kop koffie. And I make you a promise. Ik maak je een belofte. If after a year you are not 100% happy, if you are not 100% happy, you get back 100% your investment. Als je na een jaar niet 100% blij bent dat je hebt meegedaan, krijg je al jouw geld terug. No questions asked. Geen enkele, we gaan je niet zeuren over dat geld. Je krijgt het terug. I guarantee this with that personal guarantee. Dit is mijn persoonlijke garantie. And there's something we want to create. Er is iets dat we willen creëren. And that's known as the Maharishi effect. Dus wat we willen creëren heet het Maharishi effect. Maharishi effect is when you get a group of people together and they combine in a high frequency meditation and high frequency rituals, then they have an impact on the world that is much greater than you can imagine. Als je dus bijvoorbeeld 1000 mensen bij elkaar hebt, die samen mediteren, die samen hoge frequenties uitzenden, we can change the world. We kunnen de wereld veranderen. And I want to create that Maharishi effect together with you. Ik wil samen met jou dat Maharishi effect creëren. Not for me, niet voor mij, not for my family, niet voor mijn familie, because we are doing great. Wij doen geweldig. We are having a high frequency. We hebben een hele hoge frequentie. But I want to do it for all the children on this planet. Ik wil het doen voor alle kinderen op deze planeet. We want to send out everyday frequencies to the children. Hi, Angela. Everything is possible. Okay, so we willen doen voor onze kinderen, voor het nageslacht. Think about it. Children now are growing up in a war zone. Kinderen nu groeien op in een oorlogszone. We want to change that. I promise you, we can change that. Ik beloof je, we kunnen veranderen. My wife Joy has created a program called Joyful Kids Program. Mijn vrouw Joy heeft een programma gecreëerd, het heet Joyful Kids Program, in which we teach children emotional intelligence. En daarin leren we kinderen emotionele intelligence. We're going to teach you how to create a positive field for your family. We gaan je leren hoe jij een positieve veld kunt creëren voor jouw familie en your loved ones en de mensen waar je om geeft. So, a lot of people also are dying in this time. Ook sterven heel veel mensen in deze tijd. Some of them maybe through COVID-19. Een paar misschien met COVID-19. But a lot of people are leaving this planet right now. Heel veel mensen verlaten de planeet nu. Because there are things coming that they know is going to be even a bigger crisis. Er gaan dingen gebeuren waarvan we weten een grote crisis is. Let me give you one thing. Laat me één ding vertellen. The vaccination that everybody, not everybody, all the big pharma and the governments are crazy about, waarvan de regeringen en de big pharma natuurlijk helemaal happy mee zijn, is going to create more damage than good. I know that. Gaat meer schade verrichten dan goed. And why? Because the vaccination has not been tested on 3 things. De vaccinatie is niet getest op 3 dingen. Number 1, it has not been tested on the duration of the immunity. Het is niet getest op de lengte van de immuniteit. That's number 1. Number 2, it has not been tested for long time side effects. Nummer 2, het is niet getest op lange termijn bijwerking. Number 3, it has not been tested when the virus mutates. Nummer 3, het was niet getest op een muterende virus. So my trust in the vaccination is below 0. Mijn vertrouwen in de vaccinatie is onder 0. But I'm happy for those people who are going to do the vaccination.
Ik ben heel blij voor die mensen die er wel in geloven. Because we have two effects of the vaccination. We hebben 2 effecten van de vaccinatie. It may produce some immunity. Het zou waarschijnlijk een immuniteit kunnen creëren, even we don't know how long, of we weten niet hoe lang. En ten second, it will create a placebo effect. En ten tweede gaat het een placebo effect creëren. People are going to feel safe. Businesses are going to feel safe. Airlines are going to feel safe. And we're going to be forced to take the vaccination. Dus de bedrijven, vliegmaatschappijen en andere mensen gaan zich veilig voelen. En we zullen gedwongen worden om de vaccinatie te nemen. Why? Because if you don't take the vaccination, you will not be able to go to restaurants, you cannot be able to fly, and they're going to make your life miserable. Als je de vaccinatie niet neemt, zullen ze je leven echt miserabel maken. That's one thing. But in all of this darkness, in al deze duisternis, we can be the light. Wij kunnen het licht zijn. And we can even neutralize the negative effects of a vaccination. I can show you how. Wij kunnen ook de negatieve effecten van de vaccinatie neutraliseren. Ik ga je laten zien hoe we dat gaan doen. I am already starting to research. Ik ben al begonnen met het onderzoek. And we can do that all with frequencies. Dat kunnen we allemaal doen met frequenties. So the purpose of the challenge. Laten we zeggen, the purpose of the challenge, is Engels, is to create a close community. Is om een gesloten gemeenschap te creëren, where we can share love, waar we liefde kunnen delen met elkaar. Dankbaarheid, gratitude, appreciation, waardering. But the most important part is to raise our frequencies and in our houses and the family around us. In onze huis en de mensen om ons heen. Okay? I will teach you tools to remove fear. Ik ga je dus leren hoe je angsten kunt veranderen. Stress. And how you can increase your level of happiness. Hoe je je niveau van geluk kunt creëren. But also how to change negative beliefs. Ook hoe je negatieve geloofsovertuigingen kunt veranderen. We have 3 levels. We hebben drie niveaus. 30 days, 30 dagen, which is cost around €99, kost €99. Of een heel jaar, a whole year, voor €169. Voor €169 voor een heel jaar. Als je dat uitrekent, it is 46 cents per day. Voor het heel jaar kost je 46 centen per dag. You can also choose to do what we call a practitioner level. Je kunt ook meedoen op practitioner niveau. Dat kost, what shall it be, $229. Voor practitioner betaal je $229. And you will be trained in how to do this all yourself. En je leert dan hoe je het allemaal zelf kunt doen. So, what we're going to do, we're going to study the laws of frequency, light and love. We gaan de wetten leren van frequentie, van liefde en licht. These are called quantum laws. Dit wordt genoemd quantum wetten. Quantum is energy, is the science of energy. Quantum is de wetenschap van energie. So we're going to only focus on energy. Most people work too hard on their business, on their life, but not enough on their frequencies. De meeste mensen werken heel hard om geld te verdienen en voor hun bedrijven, maar men werkt niet aan hun frequenties. We need 100 days to change habits. We hebben wetenschappelijk aangetoond ongeveer 100 dagen nodig om een gewoonte te veranderen. That's why you have 2 options. You can do 30 days and continue on your own. Je kan het voor 30 dagen doen en daarna met jezelf doorgaan. Or you can choose for the whole year. Of je kan voor het hele jaar kiezen. And if you cannot pay, let's say, €129. Als je de €129 niet in één keer kunt betalen, we will find a way that you pay it in installments. Maybe you can pay it in 4 times. Misschien kan je het in 4 keer betalen. We want everyone to participate who wants to change the world. We willen iedereen die meedoet die de wereld wil behandelen. After the first 30 days, every week you will get an assignment. Na de eerste 30 dagen krijg je elke week een opdracht. Exercise te doen, meditations te doen, visualizations te doen. En dus na de 30 dagen krijg je elke week iets waar je op moet richten met oefeningen en dat soort dingen. I, again, will repeat my personal guarantee. Ik ga opnieuw mijn persoonlijke garantie geven. We will create a bubble of light and love. We creëren een soort bubbel van licht en liefde. And we're going to support each other. We gaan elkaar daarin ondersteunen. And we're going to focus
on sending our love to the planet. We gaan ons focussen om onze liefde naar het planeet te sturen. To send our love even to the people that we don't like. We gaan ook liefde sturen naar de mensen die we niet prettig vinden. People who force us to do things we don't want to do, like vaccinations. Mensen die ons dwingen om bijvoorbeeld vaccinaties te doen. We will not lower our frequencies by being angry or judgment and those things. That's not what we're going to do. We gaan onze frequentie niet verlagen door te oordelen of te zakken naar boosheid en agressie. But I promise you we'll find solutions for every challenge. Ik beloof je dat we oplossingen vinden voor welke uitdaging dan ook. So if you want to join us, als je met ons samen wil zijn, in this bubble of light and love, in deze bel van liefde en licht, please click on the link that I put above. Klik op de link boven, roymartina.tv/quantum materialization, roymartina.tv en dan _ quantum materialization. It is in English and in Dutch. It is in Engels en in Nederlands. And we hopefully will also be able to do it in Italian. We hopen het ook in Italiaans te kunnen doen. We're talking with an Italian organizer. We praten met een Italiaanse organizer. So, and maybe we can even do German. Misschien kunnen we ook Duits doen. But we want to create a global grid all over the world. We willen een soort gridlijn creëren van over heel de wereld. So that we bathe this planet in love and light. So deze planeet baden in licht en liefde. Yes, Laura, that's correct. 4 January started. Yeah, this is a challenge starts January 4th. So for everybody to know. So if you're interested to join us, there are 2 things I would like to do. Er zijn 2 dingen die je kan doen als je met ons wil zijn. Share this video. Deel deze video en click on the link above, Quantum Materialization, and you'll find all the information. Klik boven, dan vind je alle informatie. And I'm looking forward to work with you. Hey Angela. En ik kijk er naar uit om samen met je te werken. Laura, perfect. You are in. Helemaal goed, Laura. Je bent erin. Thank you guys. Share this video. The more people we get, the stronger our power. So, hoe meer mensen we krijgen, dus hoe groter onze kracht. Angelo's saying, I would like to have you as my mentor. Okay, so, yes, everything is possible in 21. Alles is mogelijk in 21. 21 is going to be a transformation year. 21 gaat een transformatie hier. And I'm going to mentor the whole group. Ik ga de hele groep mentor zijn. But if you want a private mentorship, you can always send an email to support@roymartina.com. Wil je privé, dan kan het support@roymartina.com. I'm leading a group of masterminds. Ik heb een mastermind group waarin iedereen gecoacht wordt, where everybody is being coached. And they're growing like crazy. En ze gaan als speren. Thank you guys very much. I love you. And see you soon again. I will be back more. Tomorrow on the same channel we have a quantum talk. Morgen hier praten we dus een quantum talk. And that's for entrepreneurs. That is for business people who want to make a change. Die een verschil willen uitmaken. Thank you guys. Thank you for that. And see you guys soon. Tot heel snel. Bye bye. Un abbraccio dalla Toscana. Bellissima Natalina. Grazie, grazie, grazie. Ok, a presto. Tot snel. Tot ziens. See you soon. Bye bye.